Goeiedag. De meeste mensen hebben ze wel in huis, maar hebben er geen idee van dat ze zoveel verborgen eigenschappen bezitten. En daarom wil ik in deze video laten zien wat je allemaal met een aardappel kan doen. Want hij kan je echt helpen bij heel veel verschillende lichamelijke ongemakken. En het bijzondere is dat je zowel een rauwe aardappel kunt gebruiken als een gekookte aardappel, maar dat ze dan totaal verschillende eigenschappen hebben. Een rauwe aardappel heeft vooral een verkoelende werking. En misschien wel de belangrijkste eigenschap is dat hij kan helpen bij brandwonden. Hij kan namelijk die hitte uit een brandwond trekken en hij heeft een pijnstillende werking. Ik heb het zelf een keer meegemaakt dat ik even gedachteloos een pan zo van het vuur pakte zonder handschoenen. Het deed echt verschrikkelijk veel pijn en op het moment dacht ik, oh nee, dit zal een grotere blaar worden als die ik normaal heb, als ik dat wel eens heb. Maar dat kon ik op dat moment even helemaal niet gebruiken. Dus toen heb ik direct een plak van een aardappel afgesneden. En die heb ik tegen mijn hand aangehouden. En toen voelde ik direct dat die hitte en pijn eruit getrokken werd. Alleen op een gegeven moment werkte het niet meer. Dus toen heb ik een nieuwe plak aardappel er tegen aangehouden. En dat heb ik net zo lang gedaan, totdat ik geen pijn meer voelde op het moment dat ik hem eraf haalde. En mijn hand was wel rood en het zag er heel ruw uit. Maar het bijzondere vond ik dat ik geen blaar had en ook geen pijn. En mijn huid ging wel vervellen nog daarna. Dus je kon wel zien dat er wat gebeurd was. Maar ik heb gewoon mijn werk kunnen doen. Dus voor mij is dit echt nummer 1 qua hulp bij brandwonden. Maar je kunt er ook gebruik van maken wanneer je verbrand bent door de zon. Alleen werkt rasp dan eigenlijk nog beter bij een brandwond als bij een plakje. Maar als je zelf een brandwond hebt, dan lukt dat waarschijnlijk niet. Maar als iemand je kan helpen, dan kun je wat aardappelrasp gebruiken. Want die genezende stofjes zitten namelijk opgesloten in de cellen. En op het moment dat jij een plak eraf snijdt, dan snij je een aantal cellen door. Maar als je hem raspt, dan maak je nog veel meer cellen stuk. Dus dat werkt dan veel krachtiger. Nou, die rasp, die kun je dan in een doekje doen. En misschien een oude zakdoek of een stuk van een oud laken. Het gaat wel verkleuren, zo'n aardappel. Dus ik zou niet een hele mooie doek daarvoor gebruiken. En dat vouw je daarin. En ja, dat kan je eventueel even vastzetten met tape of met een touwtje. Want anders dan valt al die raspen weer uit. En zo'n pakketje, dat kan je dan bijvoorbeeld als je verbrand bent door de zon, dan kan je dat op je hoofd leggen. Maar je kunt het ook gebruiken wanneer je hoofdpijn hebt. En wanneer je dan zo'n heel warm hoofd hebt, dan werkt het ook heel verkoelend. En je kunt het misschien ook in je nek leggen als je dat prettiger vindt. Maar ook kun je gebruik maken van die verkoelende werking bij koorts. En dat mag je ook gebruiken bij kleine kinderen. En dan kun je of eventueel zo'n of 2 van die kleine pakketjes maken en in de sokken doen. Of je doet het in de nek of op het hoofd. En dat mag je zo lang laten zitten als goed voelt. En als hij op een gegeven moment niet koel meer aanvoelt, dan maak je even een nieuwe. Net zo lang totdat je dat wilt laten zitten. Nou, daarnaast hebben aardappels de eigenschap om splinters uit het lichaam te kunnen trekken. Je kunt een plakje dan van een aardappel of zo'n pakketje tegen een splinter aanhouden en dat kan je eventueel even verbinden. En dan zul je merken dat die er op een hele makkelijke manier uitgaat. En je kunt dit ook toepassen wanneer je een steenpuist hebt of misschien een meeeter. Of een ontsteking wat al bijna open is. Als die echt helemaal dicht is, dan is het vaak wel moeilijk. Maar als die al wat open is, dan kan die aardappel net het laatste zetje geven dat het eruit gaat. Aardappels kunnen ook helpen om wonden te helpen genezen. Het houdt de wond vochtig. En het zorgt ervoor
dat het vuil eruit getrokken wordt en dat het niet gaat ontsteken en dat een wond op een hele mooie manier heelt. En dan kan je er eventueel ook nog andere kruiden aan toevoegen. En dan zou je kunnen denken aan weegbree of goudsbloemen bijvoorbeeld, die ook wondhelende eigenschappen hebben. Daarnaast hebben aardappels, of die werden vroeger gebruikt bij aanbijen. Ze sneden dan een stukje van de aardappel af en dat stopten ze in de anus. En dat gebruikten ze dan als een soort zetpil. En dat schijnt ook heel verlichtend te werken. En ja, als het goed is, komt hij er gewoon vanzelf weer uit. En vrouwen die last hebben van hun vagina, misschien een schimmel of een bacterie of iets dergelijks, die kunnen ook gebruik maken van aardappels. En dan kan je het beste wat aardappelsap nemen en dat verdun je met een beetje water en dat spuit je dan in de vagina. Want aardappels hebben de eigenschap dat ze de zuurgraad kunnen herstellen. En als de zuurgraad in een goede conditie is, dan kunnen schimmels en bacteriën daar helemaal niet in overleven. Dus die verdwijnen dan. Daarnaast kan een aardappel ook nog helpen bij zwellingen. Want aardappels hebben natuurlijk die verkoelende werking en iets kouds, dat zorgt dat iets samentrekt. Dus als je dan een zwelling hebt van een verstuiking bijvoorbeeld, dan kun je ook dan zo'n pakketje met aardappelrasp erop bevestigen. Een rauwe aardappel heeft dus samenvattend een verkoelende werking, een samentrekkende werking, een uittrekkende werking bij die splinters en een wondhelende werking. Maar als je een aardappel kookt, dan houdt een aardappel heel lang zijn warmte vast. En vroeger werd daar ook heel veel gebruik van gemaakt. Want dan maakten ze een warme aardappelzak. Dan kookten ze wat aardappels en die deden ze dan in een doek. Of in een theedoek of net wat je hebt. Dan maakten ze die dicht en die pletten ze een beetje. En het heeft dus de eigenschap dat het heel lang warm blijft. En dan kun je daar bijvoorbeeld gebruik van maken wanneer je last hebt van keelpijn. Dan werd zo'n warme aardappelzak, die werd op de keel gebonden. Maar ook werd het gebruikt bij hoest. Dan werd het op de longen bevestigd. Op de voorkant of op de rug. Maar ook als iemand heel veel slijm vasthoudt. Dan is het ook heel lekker, die warmte op je holtes. Want die warme aardappel, die zorgt ervoor dat het gaat stromen. Dus dat slijm, dat wordt vloeibaarder en dat komt dan los. Maar ook heeft het een pijnstillende werking bij reumatische klachten. Bij krampen, bij menstruatiekramp bijvoorbeeld. Dan kun je ook zo'n warme aardappelzak gebruiken. En natuurlijk kun je ook een gewone kruik gebruiken, maar dit voelt toch heel anders aan. Het is wel dat je erop moet letten dat zo'n warme aardappelzak heel heet kan zijn. Dus je moet eerst een handdoek op je huid leggen en dan pas die warme aardappelzak, want anders zou je zelfs brandwonden kunnen krijgen. Nou ja, het voordeel is dat je nu wel weet dat je met een rauwe aardappel een brandwond weer kunt behandelen. Aardappels kun je natuurlijk ook innemen. Ze bevatten heel veel zetmeel, maar ook verschillende vitamine en de mineralen ijzer, calcium, magnesium onder andere. Het bijzondere is wel dat aardappels altijd eerst gekookt moeten worden voordat je ze in gaat nemen. Want een rauwe aardappel kunnen wij niet goed verteren en daar kan je heel veel last van krijgen. Alleen wanneer je het sap uit een aardappel haalt, dan mag je dat wel rauw innemen. En dat kun je met een sapmachine doen. Maar je kunt ook een aardappel raspen en daar doe je wat water bij. Of je doet het in de blender, dat kan natuurlijk ook, of met een staafmixer. En dan knijp je dat eruit, bijvoorbeeld in een doek of in een zeef. En dat vocht, dat kun je dan innemen. En het pure sap moet je in hele kleine hoeveelheden innemen. En dan kun je denken aan een theelepel per keer opbouwend naar een klein borrelglas per keer. Maar als je het met water maakt, dan mag je dus iets meer, omdat je hem dan al verdund hebt. En rauw aardappelsap innemen, dat werkt heel erg ontzurend.
ontstekingsremmend en kan het spijsverteringsslijmvlies herstellen. En natuurartsen raden rauw aardappelsap aan bij maagklachten zoals brandend maagzuur, maagzweer, maar ook bij suikerziekte, jicht, reuma en bij ontstekingen aan de gewrichten. De aardappelschillen, die gooien we eigenlijk altijd weg. Maar vroeger zeiden ze, de aardappelschil, daar zitten eigenlijk de meeste vitamine en mineralen in. En die maakten ze dan goed schoon en daar maakten ze dan bouillon van. En vooral bij nierstenen werd bouillon van aardappelschillen aangeraden. Alleen wanneer je dat wil doen, dan mag je geen aardappelen gebruiken die je in de winkel gekocht hebt. Want misschien is het je wel eens opgevallen, als je een aardappel een tijdje hebt liggen, dan komen er van die uitlopers op. Van die kiemen. En dan wordt een aardappel ook zachter en hij wordt minder lekker. Dus je snapt wel dat ze willen voorkomen dat die aardappels gaan kiemen. En daardoor wordt er heel vaak een synthetisch of een chemisch kiemremmend middel over de aardappelen gestrooid. Zodat het langer duurt voordat ze gaan kiemen. En ja, dat middel dat is natuurlijk niet zo goed voor je. Nu kan het best zijn dat de aardappelen biologisch geteeld zijn. Maar als ze dan weer naar een tussenpersoon zijn gegaan en die denkt, ja, ik wil niet dat ze gaan kiemen en die heeft dat kiemremmend middel eroverheen gestrooid, dan kun je ook van biologische aardappelen niet de schil gebruiken. Dus ik raad je aan, als je dus bouillon wilt maken of iets anders met die schillen, dat je dat doet of met je eigen geteelde aardappels, of dat je het misschien rechtstreeks bij een boer koopt en dat je vraagt van, goh, zit dat middel erop? Want anders dan zou ik dat niet doen. Maar het is heel erg leuk, want dit is eigenlijk het begin van een nieuwe aardappel, zo'n kiem. En ongeveer maart, april, dan kun je deze aardappels, die kun je dan in de grond stoppen. En daar doe je een laagje aarde overheen. En dan zul je merken dat met een paar weken er een heel klein groen plantje tevoorschijn komt. Het bijzondere aan dat plantje is dat alles giftig is. De bladeren mag je niet eten, de bloemen niet, de bessen niet. En ook eigenlijk die knollen, die mag je ook niet rauw eten. En dan is het eigenlijk heel bijzonder dat ze toch ontdekt hebben dat die aardappel zoveel goede eigenschappen heeft. Als je dat plantje dus laat groeien, dan kan je na minimaal 3 maanden, dan kun je hem heel voorzichtig daaronder scheppen. En dan zul je zien dat er allemaal nieuwe aardappels zitten. En ja, verse aardappels, die zijn echt zo ontzettend lekker. Ik raad je echt aan om dat een keer te gaan doen. Nou, ik heb al heel veel verteld over de aardappel. Maar wanneer je gaat zoeken op internet, zul je zien dat er nog veel meer eigenschappen van de aardappel zijn. Dus als je een klacht hebt, kun je het ook gewoon eerst, als je niks anders bij de hand hebt, kun je het gewoon proberen of die aardappel daar ook bij kan helpen. Ik hoop dat als je een leuke of bijzondere ervaring met een aardappel hebt, dat je die onder deze video wilt vermelden, want dan kunnen ook andere mensen het lezen. Deze video mag je ook verder delen om zo deze oude kennis weer terug te brengen bij de mensen. Ik hoop dat jullie natuurlijk met die aardappel aan de slag gaan. En bedankt voor jullie aandacht en tot de volgende keer.